Dames en heren, welkom bij de eerste uitzending van 2015 van het programma Venray in Bedrijf aan tafel. Uiteraard weer vanuit Asteria, zoals u gewend bent. En we hebben vandaag een hele bijzondere tafel, want niet één, maar twee bedrijven die een prijs hebben gewonnen. En een derde bedrijf waar ik persoonlijk wel interesse in heb, maar daarover later meer. Mijn eerste gast is aan tafel Jeroen Heiligers van Personato. Welkom. Dankjewel. De eerste prijswinnaar die we aan tafel hebben. Jullie hebben de Loek Nelissen prijs gewonnen. Tijdens van de Venray's ondernemersprijzen. Heeft dat jullie leven nou helemaal veranderd? Nee, het heeft ons leven niet helemaal veranderd, maar we zijn wel een stukje trotser geworden. Je wint de prijs, wat gebeurt er de dag erna? Ja, dat is wel heel mooi om te zien, want die vrijdag daarna dat was eigenlijk gewoon een grote feestdag voor ons. We kregen fly, gebak van leveranciers, van klanten. Zelfs een aantal collega's die dag vrij hadden, die kwamen speciaal terug om dat samen met ons te vieren. Dus dat was gewoon een fantastische dag. Gaan jullie nog als bedrijf iets doen om dat te vieren of niet? Ja, dat moesten we eigenlijk wel. Want de winnaar van vorig jaar, die vertelde op de bühne dat ze waren gaan skiën met z'n allen. Dus ja, als je dan zelf de prijs wint, dan ben je wat verplicht aan je personeel natuurlijk. Dus wij hebben besloten dat met het hele personeel vrijdag 22 mei met z'n allen naar Scheveningen gaan. Dus we gaan eerst gezellig wat eten, daarna op stap. En de zaterdag daarna staat een teambuilding activiteit op het programma, maar ik weet niet of dat helemaal goed gaat komen. Is dat nog een beetje afhankelijk hoe die stapavond verloopt? Ja, inderdaad. Ja. Ik weet niet hoe laat we beginnen, maar ik hoop na de middag. Oké. Jullie zitten in de wereld van werving, selectie, recruitment. Een trend van de afgelopen jaren die ik gezien heb, en jullie uiteraard ook, is dat mensen via een soort videoboodschap zichzelf probeerden aan te prijzen. Is dat iets wat inmiddels alweer voorbij is of is het nog heel actueel? Nee, dat is inmiddels weer voorbij. Dat was een korte hype. Wij hebben er ook op ingespeeld, maar je zag toch dat zeker uiteindelijk de werkgever veel waarde hecht aan een face-to-face gesprek. Dus dat is eigenlijk een relatief korte hype geweest die wij nu eigenlijk helemaal niet meer voorbij zien komen. Zijn er nou wel nieuwe trends? De opkomst van social media in het algemeen heeft er eigenlijk voor gezorgd dat de hele recruitmentbranche op een andere manier moet gaan werken. Voorheen had je echt de traditionele vacaturebanken, die hadden echt het monopolie. En dat is helemaal voorbij. Eén social media kanaal op dit moment, LinkedIn, is op dit moment eigenlijk praktisch de grootste vacaturebank geworden. Dus dat geeft ook wel aan dat er een hele verschuiving heeft plaatsgevonden. Maar hoe gaan jullie als bedrijf daar dan mee om? Wij zeggen als bedrijf dat we een early adapter zijn, dus door we overal vroeg bij moeten zijn. Dat hebben we gelukkig met social media ook gedaan. We hebben 3 fulltimers op marketing zitten, waar 1 zich dagelijks echt bezighoudt met de social media strategie. Dus dan zorg je er wel voor dat je er heel kort op zit. Ja. En je noemde het woordje strategie. Dat heeft vaak iets geheimzinnigs in zich, maar wat is jullie strategie? Hoe gaan jullie daarmee om? Wat wil je ons verklappen? De strategie is eigenlijk heel makkelijk te vertellen. Kijkend naar recruitment, dan zien wij recruitment echt als een marketingvak. Terwijl heel veel bedrijven recruitment nog altijd zien als het aanvliegen vanuit een procedure. Die hebben een vacature en die zetten ze uit. Terwijl wij zeggen van recruitment is een marketingvak. Je hebt een vacature, dat moet je zien als je product of dienst. En je hebt aan de andere kant heb je de sollicitant, die moet je eigenlijk zien als de consument. En die moet je verleiden. Zeker als je weet dat 55% van de arbeidsmarkt latent op zoek is. Ja, zorgt eigenlijk de opkomst van social media ervoor dat die doelgroep dichterbij is dan ooit. Hoe staat het met de werkgelegenheid in deze regio? Goed. Je ziet natuurlijk een aantal trends. Kijk, Venray Venlo is al jaren logistieke hotspot nummer 1. Geeft ook al aan in de crisis dat je vaak hard getroffen wordt. Maar we zien eigenlijk al sinds Q1 2013 dat er een herstel plaatsvindt. En die trend die zet zich door. En je ziet ook gewoon dat veel bedrijven zich in deze regio willen vestigen. Omdat het klimaat gewoon heel erg goed is. Zeker ook met achterland. Dus ik denk dat we hier in de regio niet hoeven te klagen. Durf je ook een doorkijkje te nemen over een aantal jaren? Als het gaat om werkgelegenheid? Om werkgelegenheid? Ze zeggen altijd dat er fases zijn van 7 jaar. Hè? Dus dan staan we aan de vooravond van een grote economische groei. Maar het verleden heeft me wel geleerd om niet te ver vooruit te kijken. Vroeger maakte je lange termijn strategieën voor de komende 5 jaar. Ja, nu ben je blij als je 1 of 2 jaar vooruit kunt kijken. Durf jij wel naar 2020 te kijken? Als ik jou de vraag stel, hoe ga je dan om met werving en selectie? Is het nog steeds LinkedIn of zijn er dan nieuwe vormen gekomen? Ik denk dat het papieren cv niet meer bestaat. Maar ik denk wel dat, of het nu LinkedIn is of Twitter of Facebook, het zal in ieder geval een social media platform zijn. Ik kan me best wel voorstellen dat er uiteindelijk iets komt wat het beste van al die werelden samenvoegt. En waarin mensen echt werken aan een online personal brand, om het zo maar eens te zeggen. Wat ze gebruiken om te solliciteren.
Helpen jullie mensen ook mee die solliciteren van denk daar eens aan? Ja, zeker. Want je wilt niet weten hoeveel werkgevers jou online checken voordat jij op gesprek gaat. En als je op de ene manier presenteert op een cv, moet het natuurlijk wel matchen met het beeld wat mensen over jou kunnen vinden. Of je moet het goed afschermen, of wat erop staat, ja, dat moet natuurlijk ook goed zijn. Dus als je met je bedrijf een avondje gaat stappen en daarna een teambuildingsdag hebt en je zet allerlei foto's op Facebook, dan moet je daar voorzichtig mee zijn. Maar wij laten de camera's en de telefoons in de kluis, hebben we afgesproken. Dus, okay. Ik wens jullie heel veel plezier met jullie teambuildingsdag aan avondje stappen. Jeroen Heidigers, dankjewel. Ja, bedankt. En ook de tweede gast aan tafel was dit jaar een prijswinnaar tijdens de Venray Ondernemersprijzen. Mark Dekkers, Brownies en Downies. Welkom. Dank u wel. Is jouw leven veranderd nadat jullie die prijs gewonnen hebben? De publieksprijs? Nee, mijn leven is niet veranderd. Mijn zaak wel toen ik de dag erop moest beginnen, want er moest versierd worden. Mijn opwerking was nog, er is niemand jarig. Nee, werd ik gezegd, maar er is feest, want we hebben gewonnen. Dus heel de zaak moest versierd worden. En dat mocht ook niet 1, 2, 3 weer afgebroken worden. Dus ze waren enorm trots. Ja. Zij waren enorm trots, ik neem aan jij ook. Ja, ik was vooral heel erg overdonderd, omdat wij het totaal niet verwacht hadden. Hadden er ook geen rekening mee gehouden. Ik zou dat weekend zou ik weggaan met de broertje en zusje van gehandicapte kinderen. Ik heb nog een stichting daarin. Ja, en dat moest toch even net iets anders, want ja, ik had al weken gezegd, wij gaan dat niet winnen, dus ik kan dat weekendje gewoon door laten gaan. Maar ik moest vrijdag toch echt op de zaak zijn. Je was overdonderd, jullie hadden een hele mooie presentatie. Waarom had je er geen rekening mee gehouden dat jullie zouden kunnen winnen? Ja, omdat ik denk dat wij vergeleken met de andere bedrijven toch heel erg klein zijn. Toen we genomineerd werden, waren we nog geen jaar open. En eigenlijk alle andere bedrijven hadden ook wel echt een onderscheidend vermogen. Dus ja, ik vond mezelf niet mooier of beter als de andere bedrijven. Is dat een vorm van bescheidenheid? Nee, want ik vind oprecht dat die andere bedrijven echt allemaal hun eigen unieke ding hebben. Dus... Maar dat hebben jullie ook. Ja, dat klopt. Maar ja, dat is denk ik toch vooral ons team, ons personeel. Want ja, dat is natuurlijk wel onze drijvende kracht. Ja. Zit daar ook de kracht van de formule in? Ja, zeker weten. Ja. Het is natuurlijk wel zo, mensen komen bij ons vaak omdat ze nieuwsgierigheid hebben. En in alle eerlijkheid komen ze vaak bij ons omdat ze toch vinden dat onze personeel een hoge schattigheidsgehalte heeft, zeg ik dan altijd maar. Maar ze moeten blijven voor het product wat ze krijgen. En wij maken alles ambachtelijk. Dus op het moment dat mensen echt een overheerlijke smaakbeleving genieten met super enthousiast personeel, ja, dan moet je wel terugkomen. Ja. Dus kwaliteit, belangrijk. Ja. Leuk personeel, belangrijk. Ja. Dat hebben jullie gecombineerd. Ja. Hoe zorg je dat je die kwaliteit steeds blijft verbeteren? Ja, ik denk dat u nog nooit bij ons geluncht heeft. Want op het moment dat je bij ons luncht en er komt iemand met zo verschrikkelijk veel passie bij jou aan tafel. Stel, er zou dan iets niet helemaal goed gaan, dan word je dat natuurlijk snel vergeven. En wij zitten constant, proberen wij onze prestatiemeting en de meting van onze kwaliteit van ons eten goed bij te houden. En we proberen ook elke keer daar weer bovenuit te stijgen. En ik denk dat daardoor de gasten elke keer weer terug blijven komen. Ja. Nou, ik ben wel bij jullie geweest. Okay. Maar ik vind die formule zo leuk, omdat je enerzijds aangeeft van je wordt afgerekend op kwaliteit, daardoor komen mensen terug. Maar je hebt ook een formule die het bijzonder maakt. Ja. En daar vind ik leuk van hoe zoek je die balans daarin. Om kwaliteit te bieden in een leuke formule. Want je hebt inderdaad misschien de neiging om snel te zeggen van ja, het zijn leuke. We hebben leuke mensen rondlopen, dus daarom komen onze gasten. Maar eigenlijk hoor je ook graag dat gasten komen omdat ze de kwaliteit krijgen. Ja, maar dat is ook echt. Hè. Kijk, mensen met een beperking wil niet zeggen dat die geen opleiding hebben gevolgd. We hebben meerdere mensen met syndroom van Down die echt een horecavakschool gevolgd hebben. Die dus ook echt gediplomeerd gastvrouw of gastheer zijn. We hebben mensen met een ernstige gedragsstoornis of vorm van autisme die bijvoorbeeld zijn afgestudeerd voor bakker of ja, in de groentebranche echt diploma's hebben gehaald. Dus die gaan wel echt voor de kwaliteit en die weten ook echt wat ze doen. Misschien nog wel veel beter als wij. Ja. Is dat ook een soort vooroordeel wat misschien nog is
dat men het idee heeft van nou, het zijn leuk personeel, maar dat ze ook gewoon heel veel dingen kunnen? Ja, zeker weten. Want heel veel mensen denken, oh, die jongens hebben allemaal een dakbesteding. Maar zo werkt het niet. Hun oefenen een vak uit waar ze echt voor geleerd hebben en ook echt een diploma voor hebben. En geloof mij, mijn mensen leggen de lat veel hoger als iemand vaak zonder beperking. Want hun willen het tot in de puntjes precies doen. En dat draagt die kwaliteit dan uit. Ja. Hoef je niet echt te stimuleren, denk ik. Hè? Soms, maar niet heel erg vaak. Ja. Nee. Verzorgen jullie ook partijen en catering? Goed, we zijn net een jaar open, dus daar hebben we ons nog niet echt op toegespitst. Maar die mogelijkheid is er wel. Wij kunnen bij bedrijven natuurlijk aan huis komen. We kunnen voor mensen een bruiloft mee helpen cateren bijvoorbeeld. In maart verzorgen we de volledige catering voor een bruiloft. Ja. Die mogelijkheden zijn er altijd. Je kan bij ons heel de ruimte afhuren. Een privé-dineetje, zakelijk dineetje. Die mogelijkheden zijn er ook zeker buiten onze openingstijden. Maar heel veel mensen weten dat nog niet. Dus ja, maar dat komt vanzelf. Ja. Tot slot, gaan jullie als bedrijf nog iets bijzonders doen omdat jullie de Rabobank Publieksprijs hebben gewonnen dit jaar? Nou, wij zijn afgelopen jaar zijn we met ons team naar de Efteling geweest. En vanaf het moment dat wij terugkomen zijn ze alweer allemaal spectaculaire ideeën aan het verzinnen wat we nu gaan doen. En dat gaat van bungee jumpen tot de dierentuin. En met één zijn de ouders misschien heel blij, met de ander niet. Dus daar zijn we nog over in beraad wat we daarmee gaan doen. Oké. Mark Denkers, dank voor je komst. Dank u wel. De derde gast aan tafel, beter gezegd de derde gasten aan tafel, die hebben een bedrijf met een naam waar ik al jaren van droom. Slang Forever. Heren, Hans Tiene, Kik Bor, welkom. Slang Forever. Het klinkt iets als, we komen naar jullie toe en jullie zorgen ervoor dat iedereen slank wordt. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Wat doen jullie precies? Wij doen mensen begeleiden in beweging en in voeding. En dat doen we al een hele tijd. Het is eigenlijk een beetje begonnen van vroeger. Ik ben al 16 jaar al in het vak. Het begon 16 jaar geleden allemaal met een beetje bodybuilding. Daarna kwam het steeds met voeding en gezondheid, bewegen. Maar het draait steeds meer om naar een gezond, bewust leven. Dus we moeten daar eigenlijk veel bewuster mee omgaan. Want heel veel mensen die denken van, wow, ik ga even afslanken, ik ga een dieet doen. En op het eind van het liedje worden ze allemaal alleen maar zwaarder. Dus wat zijn we gaan doen? We zijn ons eigenlijk meer gaan richten op het welbewust gezond leven. Dus ook het gedrag een klein beetje veranderen. Want eigenlijk begint het daarmee, hè? Gedragsverandering? Juist ja, want dat is heel erg belangrijk. Heel veel mensen gaan aan een crashdieet beginnen en ze gaan, hoe moet ik zeggen, steeds dieper de put in. Omdat ze hun lichaam zo op de kop gaan zetten dat het eigenlijk niet meer weet wat het moet doen. Dus we worden allemaal steeds lichter en lichter. Dus het lichaam zet zich in een spaarstand. Je gaat steeds... Eigenlijk ga je steeds ongezonder leven. Eigenlijk ga je steeds ongezonder leven, ja. En waarom? Omdat mensen niet aan het gedrag gaan werken. Je gaat steeds zwaarder worden op een gegeven moment. Wat is nou de eerste vraag die mensen stellen als ze bij jullie binnenkomen? Dat ze graag willen afslanken. En hoe moeten ze dat gaan doen? En komt er vaak dan al hele jaren allerlei proberen van allerlei producten en allerlei programma's al achteraan? Ja, vaak wel. Vaak hebben ze van allerlei soorten crashdiëten gedaan. Waardoor ze steeds zwaarder zijn geworden in plaats van lichter. En dat komt ook omdat ze niet aan hun gedrag gaan werken. En wat gaan jullie dan doen? Ik ben Kik ooit een keer tegengekomen op een cursus. Hij was daar docent. Dat ging ook over gedrag. Dus ik zat niet helemaal goed in mijn werksituatie. En toen zijn we elkaar tegengekomen. Samen met mijn vrouw hebben we dat gedaan. We zijn er heel positief uitgekomen. Toen zijn we mensen er naartoe gaan sturen. Die hebben ook met gewichtsbeheersing, ook met relatieproblemen of wat dan ook. Maar het heeft allemaal met gedrag te maken. Toen hebben we in september de koppen bij elkaar gestoken en hebben we gezegd, hoe kunnen we mensen nou beter begeleiden in de voeding, het bewegen, maar ook het gedrag een beetje gaan veranderen. Zodat ze langer naar een bewust gezonder leven kunnen gaan leiden. Ja. Kijk, wat is de gouden formule? Nou, de gouden formule is allereerst de motivatie van Hans om altijd het beste voor zijn mensen, voor de klanten gewoon te willen hebben. Dat was echt de beste motivatie en dat was ook zijn vraag naar mij toe. Ja, en gedrag bepaalt altijd het succes of het niet-succes. Dat is altijd zo.
Je hebt verschillende vormen van gedrag, zoals ik het zelf altijd zie. Dus het ene is je gewoontegedrag, dus wat je hebt aangeleerd. Van je omgeving, laat maar even zo stellen. Maar je hebt ook een emotioneel gedrag. Daar werken we heel sterk aan. Dus we betrekken gewoon echt de manier van denken of de emoties betrekken we gewoon eigenlijk in het proces. Waarin we gaan kijken van nou, wat is er nou waardoor je dus eigenlijk eet. Want dat iedereen van eten te dik wordt of verkeerd gaat, dat weet iedereen wel. Maar er zit altijd een reden achter. Eigenlijk zijn jullie op zoek naar duurzaam succes. Ja, nou eigenlijk gaat het erom als wij van de werkacademie hebben allemaal een stukje, wat mijn kleinzoon altijd vroeg van opa, wat doe jij eigenlijk? En toen zeg ik van nou, ik maak eigenlijk mensen gewoon gelukkig. Want het gaat er niet om dat ze dat resultaat moeten hebben wat anderen hebben, maar ze zelf maar dat resultaat hebben wat ze willen hebben. Nou ja, dat sluit heel erg aan bij wat Hans brengt in zijn sportschool. Lijkt tegenwoordig ook wel hip te zijn om bewust met je leefstijl om te gaan. Merken jullie dat? Ja, dat merk je wel. Mensen staan er steeds meer voor open om het gedrag een beetje gaan te veranderen. Vroeger was het alleen maar bewegen, eten en er zijn nog heel veel mensen mee bezig, alleen maar met eten. Maar nu merk je dat het steeds meer open komt voor mensen zijn veel benieuwd waar komt het nou vandaan. Het gedrag. En daar kunnen we eigenlijk op een hele makkelijke manier 3 maanden kunnen we al heel goed in beeld brengen van waarom ga je nog steeds eten? Waarom doe je nou iedere keer snoepen? Waarom gebeurt je dit? En daar kunnen we in 3 maanden tijd al een heel goed beeld krijgen van waarom mensen dat doen. Want dat is het. Hè? Het is juist vaak het frustrerend dat je steeds maar weer probeert dat te bereiken wat je wil bereiken. Maar als je echt goed gaat kijken, dan zit daar altijd een reden achter. Ja. Bij mij was het gewoon zo dat als ik thuis, dus als het mooi weer is, dan zie ik mezelf altijd al zitten met een rozeetje buiten in de tuin. Dus per definitie, al hoor ik altijd mooi weer, word ik alweer blij. En nou, dan kan je dat ombouwen. Als je daar bewust van bent, kan je er anders mee omgaan. Ja. Hans Tiene, Kik Bor, dankjewel voor jullie komst. En dan is het voor mij het bruggetje ook heel makkelijk om van Slank Forever te gaan kijken wat chef-kok Hans van Asteria in de keuken allemaal heeft bereid deze keer. Ja, Maurice, vandaag maak ik voor jullie een warm gerechtje van kalfswezerik, groene asperges, rode wijnsaus en eendenlever. Ik wens jullie een smakelijk eten. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar de eerste uitzending van 2015 van Venray in bedrijf aan tafel. Wil je ook een keer aanschuiven aan deze tafel of deze uitzending live meemaken? Neem contact op met Pele Maas en u krijgt alle informatie. Wij gaan hier lekker genieten van het eten dat chef-kok Hans klaar heeft gemaakt. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende uitzending.